Morgen meneer. Goedemorgen. Oh, moeten we lachen? Ja, nee nou. Alsjeblieft. Kijk eens. Dat is raar is van het meer. Dat wordt nog antiek, dat werken. Hier zijn geen zwartwerkers. Oh, dat weet ik. Dat weet ik. Allemaal van Nederland. Hé. Dat ben ik in Limburg, hè. Dat is moest men zien dat tekening kunnen. Dat is wedstrijd niet meer. Dat laten zien. Ja, daarom. Daarom film ik het ook. Maar doen we ja. Snapste? Hoi. Eerste? Dat is wel lekker. We moeten ook even toe, want ik zie er nog werm. Oh ja. Ja, kom op de film. Moet ik afwachten. Ik heb er nu gegooid. Ja, zo wel. Nu worden. Wat met scherpje water. Hobby. Ja, dat heb ik nog hobby, niet meer te werken. Ben je een film? Dag staan. Yes.
alles gefilmd, hè? Ja, dat mag wel. Dit is een openbaar lokaal. So schön, schön war die Zeit. So schön, schön war die Zeit. Brennend heißer Wüstensand. So schön, schön war die Zeit. Fern, so fern dem Heimatland. So schön, schön war die Zeit. Kein Gruß, kein Herz, kein Kuss, kein Scherz. Alles liegt so weit, so weit. So schön, schön war die Zeit. Dort wo die Blumen blühen, dort wo die Täler grün, dort war ich einmal zu Hause. We zitten in Gulpen, Ja, in start Rotterdam. ja. Het miljardenproject project. Wat miljoenen koorts? Je bent toch een oude vakman, zie ik erin, hè? Ah, nee. Ja, zie ik. Hoe lang zit er in het vak, meneer? Nog een maand of 3. Dan ben ik 30 jaar vol. 30 jaar, meneer. Ja. En u komt van Maastricht? Ik ben verriekeld. Gerekend. Ja. En 30 jaar in dit vak. Ja. Zo. En u komt van Rijkeld. En altijd met plezier gedaan. Ja. Dus 30 jaar in dit vak. Ja. Jij kan het weten. Dus zijn naam is Henk? Zijn. Ja, alsjeblieft. Ah, directeur. Laboratorium vragen, weet je. Moet je laboratorium bellen en Morgen. ja, ik kreeg dan Kolen. slingers, maar ja, dat zeg ik je nog maar niet. Waarom Morgen. niet tegenkomt? Ja, morgen wil je niet meenemen, zeg. Waarom niet? Kunt u niet lopen? Ik kan hem nog bellen, want hij gelooft niet dat het niet mag. Ja, ik heb aan Bijkers gezegd, die zei ze moeten wel een bericht hebben. Nee, zegt hij. Moet je jij mij maar iedere bellen. keer een mengsel hebben? Eigenlijk wel, ja. Dat ben ik gewoon gewend. We hebben het gehoord vanmorgen op de mobilifoon die ik in de morgen. Ik zeg tegen de bank, ik moet een mengsel. Nee, dat is niet van verhaal.
een keer? Heb je dat gekregen voor de vorige keer? Ja. Misschien gaan we het zo'n eigen weg. Vroeger moest ik van 60 kunnen, want van mijn gezin lopen. En nu werd automatisch over gemaakt. Maar hier, ik hoef er niet te gaan voor de zeker remmigheid.
samen. Maar zorg aan de pers. Zo is de Frans. Wie nam het? Hobby, hè? Zo is aan de gang, zo gedaan, ja.
jouw zaak. Nee, joh. Weet je wat dat... Ja, maar helemaal geld niet. Geld niet. Wat druk. Het is hier straks licht. Hoor. Hup, ja, wist je nog weg van man. Nee, dat zie je niet. Wist je gulpen geboren? Ja, Ja, hè. moet gewoon. Dus dat mag niet zijn. 71 jaar. Ja, ja. Dat ziet je ook hoe het is, dat gaat morgen nog niet te redden. Ja, dat is zeker. Ja, weet die nou? Oh, dat is wij begrijp dat ze wat reden bonje hier. Die Frans. Hallo, die Frans. Hoi. Ah, Hoi, dat was eens een keer naar weer. Het wordt een drama, hè. ja. En, Een kalle en zo. En de rent staat wat aan gevraagd. Weet je, dan mag je dan nu zien, die gaat bij de stuur, bij de stegen, bij weet zo. En de rent houden we dan met aanzinken, dat woont eronder. En dan vragen wij naar Amerikanen bij daar gewoon. Dat is wat een flitsmerk is. Nooit van gehoord. Had je nooit gehoord? Nooit. De eerste keer dat ik dat verhaal hoor. Amerikaan op de piepkop. pieperkoppen dan. Hij moet op de bootje boren, zie je. Ja. Ja, ja. En je hebt nog wel een snaps gehad hier, ik heb er niks meer mee. Ik niet. Ik had er maar 4 gaatjes eraf. Dat is ook niet jong. Nee, nee, zo in de 70 delen. Kijk, in de dag is het. Zeg, en dan werd ze niet nog zo. Nee. Ja, dit is ook beter dat het ook diep trapt. Ik weet dat de vorige weg hebben we gedaan. Mijn drinken waren niet Naar werken, doe Henk me naar werken, denk ik. Dat schrot, moet je geen horen, ik dat goed doen. Ja, nee, help ik niet Dit meer. is nu een antiek hanger geworden. Oh, ja? Ja. Ik ben bij de dokter geweest. Is die vaak weer? Ik ben bij de dokter geweest in de zaak. Ja, Over belast geweest zaken. Niemand tegen. dat is goed, dat is zelf gezocht. Ja. Het in de hos gevallen worden, ook door de poekel. Het in de hos gevallen worden, dit zo, door de poekel. Ja, ja. Ik het nog niet meer doen. In een 31 in middag gemaakt. Dat was toch Nee, dat was ik niet. Maar ik weet, hij is knecht. De jongen dat koos wie Ja, ja, is dat Jan. niet gelijk? Maar Jan Kool. En die jongen 50. Dat 48, is 50. in de 50er Ja, jaren. wat te zeggen. Droeg ik gewoon school. Nee, laatste van de 40er jaren. 40 jaar, ja. 48, zo zou ik het nog Ja, ja. horen. Ja, jongen. Moet ik zolang als voor hier zin van die mij, man. Ja, de mensen boterham heeft gegeven. Oh. Ik ook al. Ja. Weet je wat ze in 40 jaar? Ja. Zie je, ja. Als er oude wief kruiskus. Die is Rupkal al van 81 begoos. Dat is jong van 27, 16, 17 jaar. Nee, maar 12 jaar hoor. 12 jaar. Oh, oh. Hallo. Wat je? Zeg het raad erin rond. Dag Robert. Hup, als een verkeerde show nou. Bist du op de stap? Dat vandaan. Dat water wordt allemaal. Niks, joh, op, dan maak ik een hartstikke gek met dat ding. Nee, dat moest een woord zeggen beloeren, er waren volle erbij. Nee, Ja, ja, er waren volle erbij. Kun je me niks aan. Dat eet ik bewezen verloren. Du bist niet op die gewet die ik had. Nee, Juist zo nog. ik kan hem bewijzen. Er waren volle erbij. Heb ik de film mee verliezen. Ja, dat weet ik wel. Oh. Heb je die voetballen, we hebben al weg, joh hè. Morgen heren. U stelt eens ver. Viershop erop. Hé. Hey. Zet nou ook een viershop erop. Ja, ja, Dat vind ik. dat is een zelfde wat ik op je. Stel dat erop, vind ik.
de straat van toen al. Ik hoor dat een vrouw zeggen. Zeker met die haren, is er weg? Nog dat ding weg? Ja, Dat je hangt goed aan de haren, wie niet lukken wij worden. Hoe wordt dat? Och, je zie ik al. Wie voor de allemaal huurkustjes komt. Dan? Ja, zie ik ja. Zo, zet er erop. Ja, Mem. Prima, Nico. Zo, datum erbij. Zo, hoppa. Voorstaan de biertjes kopen allemaal. Je ziet hè, altijd gewerkt met energie op en dan doe je niks met energie op. Ja, dat is het enige, ik gewoon weer naar de school. Ja, dat wel meer trennen. Moet kunnen, Nico. Hè?
Zeggen we morgen. Sag eens. Wat met de toon erop dan? Kijk. Oh, wat toon, zussen.
is cooking. Toch maar gaan zoeken, als het groot gaat maken. Zo gaan zoeken. Kom op, zo wat de knop doe je. Doe je op de knop.
die Fouki. Dat geeft heel wel met die slaat. Hoi. niet best geen hond. Dan ga ik wil het vertellen hier. En dan gaat het wat ik eens idee, die laag. Geert de weg af. Kom op toch verder. Omzaken, laat me Oh ja, ik heb het gezien. En de grashouwer daar, 54 jaar weg. Zo wat huur doe je per jaar? Ja. Geleden is dat. Ja. Hier, hebben we mee gehad het afsteken, hè? Dat was de landgraaf. Weet je hoe die vrouw met die 4 kinderen verbrand is? Dit ik vind dat zijn dadelijk zitten van man, dat was bij de buurluid. En die vrouw die, oh dat vriend biedt. Dus ik heb die vrouw en zo gezien. Is er ons modern doen, ja, heel modern. Is op talentenjaar. Maar nu niet als een speelfilm, moet talenten hebben, dat is die kandidaat. Ik wil het niet, moet het dan nog spelen. Ik moet een softseksfilm maken. Er komt film met van die. De rest is goed.
Dat ding stinkt, hè? Echt ding. Ja. Moeilijke doek. Ja, een video. Dat is nog wel een video. Pak me maar niet op, want ik hou er niet op. Oh, dat zet niet. Ja, dat is een lange tijd hoor. Dat is een vliegen, hè, man. Wat is een jaar nog? Niks. Jongens, die drie koetsjes als het gaat, hè. Maar ja, dat is zo. Ja, als er 5 hebt, kan ik geen doorkomen. Oh. Ja, en er werd er nog 4. We gaan 3 koetsjes nog. Dat is het ook weer niet. Tegenwoordig. Dat is nog 50, 40. Dan zeggen we 90, dan zeggen we 80. Dan hebben we 60, 4. Hij is bang voor de gezin opgestoord is. Ja, ja. Ja, nu maar jongeren, hè. Geld hebben, want dat geen kosten. Dat zal een paar zijn kosten. Nou, ik heb zo gehoord, die film is nog 400.000 billiger dan de andere. 400.000. Ja, dat is er wel niet, ja. Dat is wel zo, is het.
Als je toch af die af en toe tellen, hè. De ene van de andere lijn. Ja, dat is toch wel dit jaar, 1,5 miljoen ongeveer, hè. Dus dat wil zeggen, iedere week een kwartier. Ja. Maar dat is wel te duur. Ja, ja. Hoeveel zou er in dat ding worden? Wat nee? Hoeveel kilo zou erin worden? Alweer. In de Een bak. kip of een halve kip. Ja? Dit dan langs zo'n ding. Leugen. Ja, ja. Je kunt helemaal goed traceren.
praten hebben van het hele Ah, team. praat je praten, hoor. Ja, Van prima. het hele team, hè? Zeker, zeker. Gewoon het al ons personeel. Ja, ja. Zeg het toch. Holland, hè, wat heet Groot, weet je wel? Het is mooi werk. Dat mag je zich eens bekijken hier in Gulpen. Dat heeft Gulpen hier nog nooit gezien, hè? Zo'n toestand. Stonden hier waarschuwen dan? Hij moet zijn graafveld opzetten dan. Hij kan laat komen dan. Kijk eens goed weer. En dan van die kant uit. Kwam er ook de zaak bekijken. Ja? Ze kwam er ook de zaak bekijken. Prima, hè? Ja? Gebeurt er ook erbij. Dat is ook uitbreiding. Woe! Je moet die agent er dan zetten. Ja, ik moet nog wel. Ja, wees. Ja. Vroeger stond nog in de weg, nu hangt hij in de weg. We hebben toen 53. Jongen. Ja, we hebben niet te klagen. Die jeugd wordt nu op wees. Dat is het zuus, hè. We moesten wel werken met vrouw nog. Ja. Kost wat wel een zaal van. Oh, Huub! Hé jong, denk dan zou ik zaken op u. Wat is er eens even denken? Daar heb ik een hobby van gemaakt. Wat in een haag, joh. Ja. Oh ja. En alles meegenomen, hè? Dus heeft hij hetzelfde zijn eigen keuze. Ik kan kiezen doen, ik kan hem horen.
Mooi dan niet. Morgen. En wat heb ik gehoord gisteren op Uri? Ja. Dat wil ik toch nog filmen. Wat hè? Dat wil ik toch nog op film hebben. Ja, maar we kunnen blijkbaar in de nieuwe week. Ja? Tweedehands beginnen. Nog beter. Dat heb ik Fahren wir jetzt? Sind die schlanken Boote so weit? Sind sie zur Fahrt bereit? Rote Rosen, rote Lippen, roter Wein und Italiens blaues Meer im Sonnenschein. Rote Rosen, rote Lippen, roter Wein laden uns ein, laden uns ein. Rote Rosen, rote Lippen, roter Wein laden uns ein, laden uns ein. Doch wenn die Sterne stehen, ist Italien doppelt schön. Wenn die Nacht niederfällt, vergisst man die Welt. Doch wenn die Sonne singt und das Lied der Liebe klingt, ist schon bald die große Macht der Liebe. Jezus, wat is dat geworden? Morgen. Oh, te laat. Wil onbekend blijven. Nou, dat hoeft niet.
voor zijn werk. Zit daar wacht voor zijn werk met filmen? Ja, ja. Weet je echt voor de sport? Weet ik. Weet ik, Ja. Werkt hij daar zelfs in Durk? Werkt hij zelfs in Durk? Nee, zo terug niet. Nee hoor. Mijn vrienden zochten die, hè. Dat is een verfik. Oh. Hartstikke leuk had. Zo was het vroeger open, hè? Ja. Dat hoor je de gulp vroeger op hoor. Wie is die foto gemaakt, joh? Ik heb er geen idee van. Nou, de 20 denk ik, hè? Ja, zo gaat maar het hier. In 28 hebben Want ze er de is nog gulp. maar één hoes origineel van, dat is hoes van der Merkes wat dat wordt. Van der Merkes, Stouwboeler Kapper, Ja. Hermans geworden. In 28 is die gulp toegemaakt. 27 of 28, dat hebben we nog. Opa had dat nog wel. Ja, dat wel. Dus even mij. Eens even vooruit. Links zetten. Hop. Zeker weer die. Geïrriteerd zo. Dus wel goed de focus van hem lopen hier. Ja? Het drugspoor. Nee, het focus, het lopen, het Oh, dat zelf focus zitten. zelf. Leg hem niet veel aan, hè? We verkieken hem zelf even. Hè. Ja, maar ze gaat er filmen. Mooi hè? Dat wordt mooi jongen. Ja.
Het heeft Gulp toch nooit gezien, zoiets? Ja? Dat hebben ze Gulp toch nooit gezien? Kijk. Mooi. Vandaag doorgewerken. Jo, mag ik zo. Nee, dat wordt niet in de kassa staan. Wat zeg je? Nee, dat zeg je. Wat ken ik je gaten? Of kom je Mooi wel eens kijken. Wat is dit? Kom maar. Wil je ons even een beetje vertellen over die kapperszaak? Wie verse kapperszaak is dat? Dit is de vierde kapperszaak. De vierde kapperszaak? We hebben twee bazen en die hebben allebei een eigen zaak. Ja. Eén in Maastricht en één in Gelen. Gelen, ja. Juist, ja. En die hebben samen een zaak een kerk opgezet en die en die zijn naar tijdens gegaan. En hoe zijn er geholpen? Ja. Ik zie hier een mooie zaak. Is dat geworden? Geweldig. Ja, dat is het zeker. Ja. Maar de klanten moeten nog komen. Ja, kijk, dat is even, nu. Ja. Ik kan dus verwachten met door dit dat lekker hoort. Geen joke. Ja, maar het kost het voor mij trouwens. Knippen, wat kost het voor mij? 12. Nee, 18,50. 18,50 voor mij? Er zitten 18 gulden zeuken bij. Ja? Dat is de assistent. Ja, dat is toch wel met de code erbij, hè? Nee, wat is het eigenlijk? Waar zit je van? Het is TV10. TV10, oh, dat komt het. Dat komt het. Veronique is dat. Mooi. Dat komt nog op. Kom we er eigenlijk op? Mooi. Nou, zal ik even doen. Ja, prima. Wachten. Mooi. Zo. Dat zijn twee heren uit Gulpen. Ja, dat is de slager vroeger geweest. Nu is hij op rust. Die meneer daarachter, wat heeft die voor kosten gedaan? De groenteboer geweest. Wat blijft? Groenteboer geweest, waar? In Gulpen toch niet? Ja, zeker. Oh, jawel, joh. Kijk maar heel. Het frituurhuis, toch? Ja.
Hij is toch gebeld, man? Ja. Maar dat gaat aan. Je hebt nog op film staan, Mathieu. Je hebt er nog met film staan. Dag.
moest de jongens vragen dat we dat net. Ja. Ik weet wat een papier. Hé, wat gaat dat wel? Wat gaat dat wel? Wat is dit toch toch? Ja, dan moet ik het eten. Dat hebben we toch ook troopjes, hè? Wat gaat dat wel hier, joh? Weet je nog niet? Nee, voor die kamer kunnen gellen wat ik hier heb. Voor die kamer kunnen gellen wat ik niet. De hoed op de meet.